Hallo dames en heren, en ja hoor, hier ben ik weer met een nieuwe video. Ben van dus van plan om TNT te gaan doen voor deze video, dus laten we hiermee starten. Oh jee, het begint niet goed, want we zitten nu al op de tweede laag. Maar I will survive. Hopelijk kan ik één keer winnen, lijkt me wel leuk. Maar in deze video had ik ook iets nagedacht om onderwerpen om over te praten. En dacht ik misschien over zombies, want persoonlijk geloof ik niet echt in de zombies of zo. En ik denk ook dat er nooit zombies zullen komen, maar stel je voor, er is een zombie-apocalypse. Wat zou je dan doen? Ja, dan heb ik denk ik wel een probleem, want ik heb ooit ergens gehoord, stel als er een... Oh, ja, dat ging niet goed. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is, ik had ooit ergens gehoord dat stel je hebt een stad van een 500.000 inwoners en daar begint de zombievirus, dan heb je maar een paar dagen nodig voor de hele stad een zombiestad is geworden. En ja, dat is best wel heftig. Sommige mensen vluchten dan waarschijnlijk naar een onbewoond eiland en dan gaan daar een beetje overleven. Ik begin nu al met het nieuwe spel, maar ik weet niet hoe. Natuurlijk heb ik totaal geen idee als er stallen zombies er ooit zijn. Ik heb totaal geen idee van hoe dat ze eruit gaan zien. Ja, sommige mensen hebben misschien een idee van de films en zo. Maar ja, in het echte leven is dat waarschijnlijk dan weer altijd wat anders. En hoe sterk zullen die zombies zijn? Kunnen ze zwemmen? Kunnen ze niet zwemmen? Hoop ik dat ik het hier wat beter doe dan de vorige keer. Want de vorige keer ben ik echt heel snel dood. Dus... ik ben misschien van plan om ook nog dit te gaan doen met andere mensen. Dus heb je een goede microfoon? Niet dat mijn microfoon goed is, want mijn microfoon doet wel, soms wel wat irritant en zo. Maar heb je zin om ooit iets mee te doen? Laat het dan even weten. En dan kunnen we misschien kijken dat dit spel een keer samen met jou spelen. Dit komt niet goed af. Ja. Komt niet genoeg. Ah. Dit is beter dan de vorige keer, maar nog steeds niet zo goed. We zijn nu weer een nieuwe begin begonnen. En wat ik zelf misschien zou doen als er een zombie-apocalypse is, is naar een kasteel gaan met heel erg hoge muren. Alleen ja, mijn probleem is misschien hoe krijg ik aan mijn voedsel, hoe krijg ik aan mijn drinkbaar water. Want ja, ik kan misschien voedsel meenemen, maar na een tijdje gaat dat ook weer op zijn. En dan heb je een probleem. Ik hoop als er zombies zijn, als ze dan zo, net zo zwak zijn als de zombies in Minecraft, dan kan ik ze nog makkelijk uitschakelen. Alleen ja, het grote probleem bij zombies zijn hun aantallen, want ze kunnen je heel erg gemakkelijk omsingelen. En dat wil je niet. En de laatste tijd hoor je ook best wel vaak in het nieuws over dat ene virus in China. Alleen ja... misschien onderschat ik het virus, alleen ja, ik vind dat mensen toch wel veel te veel overdrijven over... Oh, dat was jammer. Wat ik eigenlijk nog wou zeggen is, de laatste tijd hoor je heel veel in het nieuws van het coronavirus of dat virus in China begon, maar het kan zijn dat ik het virus een beetje onderschat, maar ik vind dat mensen veel te veel overdreven op de... het veel te veel overdrijven over het virus. En ik doe het niet echt zo heel goed in deze in Minecraft zelf, want ik ben niet zo goed in multitasken, dus een verhaal vertellen en spelen zelf, dus daarom ben ik al zo vaak doorgegaan. Maar ik denk dat het deze keer wel goed afloopt in Minecraft dan. Er zijn nog veel blokjes waar ik kan oplopen en het wordt wel steeds minder, maar oh nee, en zo zie je maar, zo val je meteen al heel veel blokjes naar beneden. Heb je eigenlijk trucjes in op TNT run? Ik spring gewoon wat rond. Misschien hebben jullie bepaalde tactieken. Dan kan ik die misschien leren, zodat ik er iets beter in word. Ga ik dat nog halen? Ja, dan haal ik nog gemakkelijk. Of ga ik gewoon naar de stukjes waar nog heel veel is en... misschien was het niet zo slim om naar hier te komen, want hier is weinig. En hier is er wat meer.
Oh, kunnen we nog de top 3 halen? Ah, jammer. Maar ja, ik ben een beetje uitgepraat. Hopelijk vinden jullie deze video leuk. En ik weet niet hoe lang de video is geworden, maar dat zie ik al bij de editing. Dus bedankt voor het kijken naar de video. En dan zie ik je terug bij een volgende video. Dus